Hoe kijk je dan naar komend seizoen? Want er gaan behoorlijk wat spelers weg. Althans, bepalende spelers ook. We weten nu, Waam die gaat vertrekken. Ruben van Bommel, we weten nog niet precies waarheen, maar hij gaat wel weg. Thomas van Bommel is vandaag bekend, die gaat naar Patro IJzer, naar het tweede niveau in België. Struikers Nog terug meer? naar Sint-Truiden, Ja, de goed, keeper. ik weet dat Soer graag weg wil. Oostrongs. Inderdaad, Steukers inderdaad, die zal mogelijk terug naar Sint-Truiden gaan. Ja, dan ben je as kwijt. Hè? Ja. En wat betekent dat voor volgend seizoen? Want Ja, dat is heel simpel. Dan ga je terug naar de tijd van 5, 6 jaar geleden dat de MVV met 8 spelers in de voorbereiding ging starten. En dan kun je weer helemaal opnieuw beginnen. En dan ga je 24e jaar in de eerste divisie. Het zou eeuwig zonde zijn. En je hebt natuurlijk ook nu Sven Braken gezien. Die jongen die zou qua hart onmiddellijk terug naar MVV willen. Maar ja, goed, het zijn ook profvoetballers, het zijn broodvoetballers. Ja. Dus kan die niet naar MVV. Hetzelfde geldt voor Brian Smeets. Die zou ook zo beginnen. Als je echt een signaal zou willen afgeven als club, maar dan moet je wel financieel kunnen. Ja, en ik denk niet dat dat kan. Kijk, als je ziet wat voor bedragen er op dit moment, bijvoorbeeld in België, hè, als je het hebt over competities, zeg je een beetje evenwaardig qua niveau, maar de bedragen die daar circuleren, dat is ongelooflijk. Als ik zie een club als Lommel, hè, die zijn al wel onderdeel van de Manchester City groep, maar die gaan komende zomer, heb ik gelezen, 9 miljoen aan transfers uitgeven. 9 miljoen. Ja, dat is maar MVV 10 jaar. Dat doe je MVV in een decennium. Daar kunnen onze clubs helemaal niet mee concurreren. Nee. Dat is een groot probleem natuurlijk. Ja. Maar is dat ook de reden waarom ze naar België gaan dan, die jongens allemaal? Ja, die spelers wel, want die salarissen liggen een pak hoger. Hè. Ik weet niet wat Braken bij Deinzen gaat verdienen, maar dat gaat een stuk meer zijn dan bij VVV. Genoeg, wat ik begrepen heb. Ja. Dat zou je niet gaan. Ja.